Gert. En Harry Haven. Hey, jakkes. Wie die winter maar weg voorbij. Harry. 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 Ja? Ja, wanneer wordt het nou weer eens mijn tijd, hè? Wanneer komt die zinnen nou weer eens? Nog lang net, hoop je ik. Huh? Ik vind de winter zo gezellig en zo noffelijk. Bah. Nou, ik vind er helemaal niet meer om. Ik wil kleursje en jocht. Ja, ik wil blommetje die weer bloeien kunnen zo. Ik moet nog 3 zwarte potten hebben, maar mijn blommen, waar binnen die ijs? Ja, weet ik het? Huh? Ja, geen idee. Zie je die bloemen eens even op, hè? Nou, wat dat nou? En hoe zorgen die bloemen er dan uit? Nou, dat is heel gemakkelijk. Het met 3 zwarte potten, mij erin 3 gele bloemen. Zo geel als de zinnen. Nevens mij staan ze in een keukenkastje. Oké. Mooi. Gaasje. Toch wel kort, ja. 3 gele bloemen. Nou, de koning kan het mooi betinken. In het kastje, zei er. Nou, je zoekt niks. En hier ook net. Maar wat zeg ik je nou? Oh, hey. Ian? Zwarte pot. Ja. En, oh. Nog een. Ja. En hier een. Oh, ja. En nog een. Ja. 1, 2, 3 zwarte potten. Ja, dat klopt het hier en al. Maar, ik zag net 3 gele bloemen. Nee, net hier. Oh jee. Zou ik ze misschien voortgooid hebben? Daar zal de koning net zo blied van worden, denk ik. Nou ja, even zien, wat hebben we hier nog meer? Zeg eens wat ik hier vind. Een prachtige rede, kies. Daar fleurt de winter helemaal van op. Koning Hert. Ja. Zeg eens wat ik vond. Nou? Een prachtige rede, kies. Nou, ik wil helemaal net een rede keers. Jawel. Want ik moet hem nog omstekken, hè? Ja. Nou, Hoppa. prachtig. Oh, dit maakt de winter zo gezellig, hè? Vind je jou net? Het kieske oren. Harry, ik wil mijn blommen. In de eerst ga ik 3 blombollen, ga ik in 3 zwarte potten uit die planten. En daar komen dus 3 gele bloemen uit. Ja, ze moeten in het keukenkastje staan. Nou, ik vind jou wel een beetje chagrijnig, ja? Nou, dan maar al. Kijk er wel net, chagrijnig. Ik ben heel dol net chagrijnig. Ja, ik ga hier wel 3 zwarte potten, maar ik ga hier net 3 gele bloemen. Zie ze Jim er eens wat van? Binnen dit gele bloemen? Nee, toch? Oh, nou, dat moet ik de koning maar net vertellen. Want dan wordt er nog chagrijniger. Eens even zien. Aha. De koning Hert. Zeg eens wat ik nou voor jou voel. Ja, nog 2 keer, ja. Wacht. Let op. Ja. Zo. Ben benijd. Ja. Zo. 1. Ja. Dit is 1. Ja, dat is 1, ja. 2. Ja, 2. Ja. En 3. Nog. 3
Trijekjessen, ja. Ja, het wordt heel tijd gezelliger en noffelijker. Ja. Harry, ik wil geen trijekjessen, ja. Ik wil treien blommen hebben als bladskipper van het vuur. Nou, hup. Ja, maar de wienen vol treien zwarte potten, maar net treien gele blommen. Vol weer. Net weer. Vol weer. Net weer. Nou, vol weer. Net weer. Nou. Hop. Nou, zucht dat Nou, zelfs maar, als je dat- mij net leeuwen willen. Dat zul ik echt. Nou, doe dan. No, dit is je toch. Zo, maar zo even zien. Dus eerst dus 1 pot, hè? Ja. En dan hebben we hier nog 1, dat is 2. Oeh. En hier nog 1, 3 zwarte potten. Ja, 1, 2, treien. Ja. Treien zwarte potten. Ja, dat zag ik zelfs ik wel. Lekker makkelijk. Maar die treien gele blommen, die zag ik echt net. Nou? Ja. Oh. Ja, ja, correct. Maar wat komt er dan straks onder die groene stoel? Huh? Ja. Ja, weet ik net. Zeg, Harry, dan jou ik ze eerst even wat wetter. Hè? Zo, 1, 2, 3. En dan staan ze vol op in het jocht. En dan gaan die stolen, die weer heger en heger en heger. En dan op een dij, dan komen de bloemen om. Ja. Mooi, nou. Ja, prachtig. Harry. Harry. Harry, kom vlug. Harry. Harry. Harry, kom vlug. Ja. Harry. Ja. Kom Oh, prachtig. Nou? treien potjes met gele blommen. Zo geel als de zinnen. Mooi, hè? 3 potten met gele bloemen. Ja. Ja. Nou, dan kunnen wij dit maar weer beginnen, hè? Ja, dan gaan we weer eens picknicken en zo. En dan zetten we dit op tafel. Zo. Ja. Ja, mooi.